We kunnen er ook net meer terugkomen. Sowieso de baan heeft maar hun bootje en hun fluistermotorke. En dit apparaat leidt ik te keer. De omwenners onder de Aalzomerveert in Dokkum binnen het zet dat de veert helemaal vol met planten zit. Hoewel de gemeente zo nou en dan stukjes plantengroei helpt, vindt Thea Bokkema dat dit net genoeg is en dat de situatie onhoudbaar worden is. Er zit een plantje in volgens mij wat het helemaal overwoekert. En ze komen wel eens met zijn radarboot, dan scheppen ze het of snijden ze het af van de bodem en dan smiedt ze het op de kont. Maar ja, wij zouden wel graag zien dat ze het een keer helemaal uitscheppen. Dat direct weer wat zwemmen kan, wat varen kan. Meerdere omwenners hebben haar een boten en ze al verkocht, omdat de veert net meer broekbaar is en daarnaast echt sjongt. Eertijds wat de veert in de simmer nog wol broekt. Toen de baan nog lichter wind, dan zwommen ze hier wel. Nou ja, een beetje dreeuw op mijn luchtbed, ze zwemmen net echt. Maar in elk geval koen ze in het water. De baan hier een bootje, dat is inmiddels al voort. Sneeuwen hebben ze het motorkek al opgehaald, het fluistermotorke. Mijn man had de boot inmiddels te keer, want er is hier geen trok om meer aan. Hoe wie het hier ongeveer 4 uur hier, Lien? Ja, alleen maar water eigenlijk. Gewoon geen grien. Wat dierdes toen in het water? Zwemmen en op de floaties. Dat koer toen nog wel. Ja. Ja. Vindt het zelf ik nou schande dat het net meer kan? Ja, eigenlijk wel. Ik zwem hier altijd met vriendin. RTV NOF had de gemeente om een reactie vregen, maar had nog niet van hem jaren litten. Thea kan nou alleen nog maar hoopje op actie. Allereerst dat ze me gewoon helemaal uithakkelen van voor naar achter. Dat je weer bootjes langskomen uit het dorp met subs, kano's, want er is niks meer.